Une minute pour monsieur Janssen. In het jaar 832 heeft de toenmalige kalif van Bagdad Egypte bezocht en hij heeft daar zijn opdracht gegeven. Monsieur, veuillez m'excuser un instant, il semble qu'il y ait des problèmes de grote piramide van Giza af te breken. De inspanningen van het werk van zijn soldaten hadden na maanden nog steeds nauwelijks zichtbaar resultaat gehad. De pogingen dit pre-islamitische monument af te breken werden dan ook gestaakt. Dit illustreert dat de islam alle zichtbare herinnering aan wat vooraf ging probeert uit te wissen. De islam heeft dat altijd gewild, niet alleen nu in Noord-Irak en Noord-Syrië. Bij genocide hoort de ontkenning van de genocide en bij jihad hoort het uitwissen van alles wat herinnert aan de slachtoffers van de jihad. Ik wil daarom de commissie en ieder die dit hoort of leest vragen niet alleen die slachtoffers te gedenken, maar ook uit alle macht te bevorderen dat Europa hetzelfde lot bespaard blijft, want de vijand is al binnen de poorten.